felle branden, waarna bij allebei een aanhouding volgde. Bezuinigingen bij Tragel. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Kunnen we de PSD-boten niet weer gewoon laten varen? Het is een optie waarvan we waarschijnlijk nooit gedacht hadden dat we die nog eens serieus zouden overwegen. Maar nu de oostbuis van de Westerschelde-tunnel volgend jaar 4 maanden dicht moet vanwege de reparatie van die grote scheur, ligt de vraag toch ineens voor. Een broodje kroket of een bakje erwtensoep. Hoe lekker zou het zijn als je die weer kan bestellen terwijl je onderweg bent naar je bestemming aan de overkant. Nou, veel Zeeuwen zien het wel zitten om tijdelijk die oude PSD-boten terug te halen terwijl de scheur in de tunnel wordt gerepareerd. Maar is dat wel een optie? In Breskens zijn er nog wel wat restanten te zien uit het PSD-tijdperk. We staan in de veerhaven van Breskens en hierachter ligt de oude fuik, zoals dat heet. En daar meerden de oude PSD-boten aan vroeger. Alleen zijn de oude veerboten zelf inmiddels al 20 jaar verdwenen. De laatste 2 dubbeldeksveerboten die hier voeren zijn tegenwoordig in handen van Italië. Als we ze al tijdelijk mogen lenen van de Italianen, dan is het onhaalbaar om ze hier weer te laten varen. De boten zijn ook wel verbouwd in Italië. Maar ook waar we nu staan bijvoorbeeld, daar liep vroeger de brug en de heftorens. Er is een enorm getijdenverschil tussen bij Vlissingen en Breskens. Ja, daar moet je echt een brug hebben om bijvoorbeeld 2 meter lager aan boord te kunnen rijden. En dat is allemaal gesloopt. Daarnaast is het verkeer in de afgelopen jaren flink toegenomen. Op drukke dagen zijn er meer dan 30.000 passages door de Westerschelde-tunnel. Ja, we hebben wel eens berekend hoe lang het zou duren als je 1 dag Westerschelde-tunnel met de PSD zou moeten vervoeren. Ja, dan heb je wachttijden van dagen in de plaats van een uur. Vergeet het dus maar, die PSD-boten komen echt niet meer terug. Maar in die maanden kan je wel vaker het fietsvoetveer pakken. Het is namelijk de bedoeling dat de Westerschelde-ferry vaker gaat varen. Elk half uur een afvaart. Maar daarvoor is wel extra personeel nodig. Wat lastig is omdat de Westerschelde-ferry al langer kampt met een personeelstekort. Toch zijn er zo'n 8 nieuwe collega's gevonden en die worden nu al opgeleid. Mensen die net in dienst komen zullen eerst een paar weken naar Terschelling moeten gaan om de basis te leren. Nou, dan in oktober het vervolg. Dan hopen we dat ze klaar zijn in januari. En ondertussen dienen ze ook de regels en de werkwijze van de Westerschelde-ferry hier te krijgen. In de periode zelf wordt eraan gedacht om met een reserveringssysteem te werken. Want als we dat niet doen, ja, dan staan hier in de ochtend misschien om 5:15 500 man, terwijl we er 165 mee kunnen. Dus we zullen daar een reservering doen. Nou, en daarom vraag ik ook snel om duidelijkheid, want dan kunnen we ook een campagne opzetten, zodat mensen weten, oké, wat moet ik doen om die boot mee te krijgen. En er wordt nog gekeken of er tijdelijk meer mensen mee kunnen op de boot. Zodat we inderdaad het maximale kunnen geven wat er eigenlijk nodig is. Maar het zal nooit voldoende zijn om iedereen over te zetten, helaas. In maart wordt duidelijk wat het scenario's voor gebruikers van de Westerschelde wordt. Deels omrijden via Antwerpen of toch blokrijden. En dan worden de plannen voor de Westerschelde-ferry ook concreet. Bij een brand in de binnenstad van Vlissingen zijn maandag een woning en schuur verwoest. Ook een auto ging in vlammen op. De 48-jarige bewoner van het huis raakte gewond en in het ziekenhuis werd hij aangehouden. Hij zou de brand zelf aangestoken hebben. Zorgorganisatie Tragel slaat een nieuwe weg in. En dat heeft alles te maken met de financiële situatie van de grootste zorgverlener in Zeeuws-Vlaanderen voor mensen met een verstandelijke beperking. De afgelopen jaren leed Tragel elk jaar gemiddeld 1,5 miljoen euro verlies. En daarom moet het anders. Directeur-bestuurder Hans Biesemans trof bij zijn aanstelling 2,5 jaar geleden een organisatie aan die er financieel niet goed voor stond. Om de toekomst van de gehandicaptenzorg overeind te houden, moet de organisatie veranderen. Dat doet Tragel onder andere door te besparen op de inzet van ZZP'ers. Dat mag sowieso niet meer vanuit de wet DBA, dus vanuit de overheid. Maar het is ook iets wat je gewoon niet wilt, omdat je uiteindelijk 2 keer zoveel kwijt bent aan deze mensen en je het liever aan je eigen mensen besteedt. Op dit moment geeft de gehandicaptenorganisatie ongeveer 3 miljoen euro minder uit aan ZZP'ers. Maar het werk gaat door en dus moest Tragel op zoek naar meer eigen personeel. Wij zijn echt in staat weer om mensen aan te trekken. Eigenlijk een beweging die we hier maken in Zeeuws-Vlaanderen, toch
een ingewikkeld gebied wat betreft ontgroening en vergrijzing. Onze formatie is vorig jaar gegroeid en wel met 10 FTE. En dat is deels te danken aan Belgische zorgmedewerkers die de weg naar Trachel weten te vinden. Ook oud-medewerkers keren terug. En het afgelopen jaar was er veel interesse van zij-instromers. Mensen die opgeleid willen worden tot zorgmedewerker. Een ander aandachtspunt is het ziekteverzuim. Ruim 2 jaar geleden was dat percentage onder het zorgend personeel 12%. Dat betekent eigenlijk dat er 1 op de 8 mensen zit thuis op de bank. We hebben ook echt ingezet in meer leidinggevenden die dichter bij onze mensen staan, een betere band met ze hebben en dus ook veel beter kunnen inschatten wat er met medewerkers speelt. We zien, en daar ben ik trots op, dat we het verzuim nu toch in een 2 jaar tijd van 12 naar 10% zien teruglopen. Ook het beheer van het vastgoed is onderwerp van gesprek. En er is kritisch gekeken naar welke gehandicaptenzorg Trachel kan blijven geven. Het treinstation van Capelle-Bieselingen wordt door reizigers het beste gewaardeerd van alle Zeeuwse stations, blijkt uit onderzoek van de NS. Het station van Rilland-Bad is in het afgelopen jaar het sterkst gestegen in de waardering. Lekker klein, makkelijk. Het is wel fijn dat we het hebben. Wat voor cijfer zou je het geven? Een 7. En daarmee zit hij aardig in de buurt, want het station wordt gewaardeerd met een 7,1. Een half punt hoger dan in 2024, terwijl het in 2022 nog een van de slechtste stations van het land was. En dan vraag je je misschien af, wat is hier dan het afgelopen jaar veranderd? Nou, helemaal niks. Volgens de NS wordt de stijging veroorzaakt door een groter veiligheidsgevoel, doordat handhavers vaker surveilleren. Het station Capelle-Bieselingen is voor het 5e jaar op rij de favoriet van de treinreiziger. Het station krijgt een 7,7, 1/10 hoger dan in 2024. Ik vind het wel netjes. Het is mooi opgeruimd en het ziet er leuk uit. Het ligt heel centraal. Het wordt altijd keurig onderhouden. Je kan makkelijk je auto kwijt, je kan makkelijk je fiets kwijt. Het is allemaal heerlijk. Wat is de reden dat je hier bent? Ik ben per ongeluk op de verkeerde trein gestapt. Waar moet je eigenlijk naartoe? Ik moet terug naar Middelburg. En dat is pech, want in tegenstelling tot dit station is dat van Middelburg met een 5,9 het slechtst gewaardeerde station van Zeeland. In Sint-Jansteen zijn dinsdagavond een woning en een loods volledig afgebrand. Bij de brand in de Brouwerijstraat raakte niemand gewond, maar de schade is enorm. Nou, in dit geval was het een best complexe brand. Zoals u ziet, nog steeds zijn de hulpdiensten bezig met het pand. Doordat het pand in een rijtje staat en we aan de achterkant heel moeilijk het pand in konden, was voor de brandweer heel belangrijk dat er gecoördineerd aan deze inzet werd gewerkt. Zelfs vanuit België zijn de collega's deze kant op gekomen. Dus zeker wel 100 mensen die hier bezig zijn geweest met dit incident. Buurtbewoners merkten al vrij snel dat er iets mis was. Eigenlijk door mijn dochter die wegging. Die tikte op het raam, pa moet eens komen. Stond de brandweer hier. En toen zag je wel rook, maar niet om te zeggen al uitslaand, maar een half uur later wel natuurlijk. Wat hoopt u nu wat er met dat pand gaat gebeuren? Sloop, kort maar krachtig, sloop. Donderdag werden een minderjarige jongen en meisje aangehouden voor brandstichting, beide uit de gemeente Hulst. Tenminste 645 Zeeuwen hebben in de afgelopen 6 jaar last gehad van long-covid of hebben dat nog steeds. Blijkt uit cijfers van C-Support, die mensen met long-covid ondersteunt. De coronapandemie mag dan voorbij zijn, maar slachtoffers zijn er nog steeds. Ook de tienerdochter van Johanna, die al een jaar dag en nacht in bed ligt, zonder licht en zonder dat ze met haar moeder kan praten, want elke prikkel is te veel. De kamer is helemaal geblindeerd, de ramen afgeplakt, zodat er geen licht naar binnen komt. Ze heeft oordoppen in. En ze heeft ook een oogmasker op, zodat als de deur opengaat, het licht niet in haar gezicht komt. En ze heeft een zondevoedingspomp naast zich, omdat ze niet meer kan eten. En verder staat er een glaasje water, maar eigenlijk lukt haar dat ook niet om dat zelf te pakken. Ik ben thuis geweest bij moeder Johanna. Johanna is niet haar echte naam. Ze wil haar echte naam niet gebruiken om zichzelf, maar zeker ook haar dochter zo goed mogelijk te beschermen. Ik heb met haar gesproken beneden zonder camera, terwijl haar dochter boven lag. Ik heb haar dochter niet gezien, want volgens haar moeder is dat te inspannend. Is elke prikkel
er gewoonweg 1 te veel. Ja, zo ligt ze dag en nacht al een jaar lang in haar kamer. Wat heftig. Ja, zeker. Het is heel heftig. Het is niet voor te stellen hoe je dat vol kan houden. Maar ja, ze kan het. En ik ben heel trots op haar dat ze dit zo goed vol kan houden. Maar we hopen natuurlijk dat er wat letterlijk en figuurlijk wat licht komt in haar leven. Het meisje raakte in groep 8 besmet. En ze raakte zieker en zieker. Bezoeken aan huisarts, kinderartsen, fysiotherapeuten. Het leverde allemaal niks op. Pas na 2,5 jaar werd long-covid vastgesteld in Utrecht. Daarna kon ze helemaal niks meer eigenlijk. Dus kon ze alleen nog maar liggen. En sinds een tijdje kan ze ook geen muziek meer luisteren. Ze kan niet meer appen. Of filmpjes kijken of wat dan ook. Dus ze heeft ook geen afleiding. Een eenduidige behandeling is er niet. Wel weten ze door onderzoek steeds meer. Zo is 73% van de mensen die zich meldt met klachten bij C-Support vrouw. En hebben ze over het algemeen het meeste last van vermoeidheidsklachten. Daarna kampen ze met concentratieproblemen en geheugenproblemen. En moeder Johanna geeft niet op en haar dochter ook niet, zegt ze. Het is gewoon de dag doorkomen in stilte en donker. En en hoop houden. Johannes de Bat krijgt als staatssecretaris het overbelaste elektriciteitsnet en de energietransitie, de overstap naar schone energie, in zijn portefeuille. Dat is donderdag bekendgemaakt na een gesprek tussen de Bat en de beoogde premier Rob Jetten. De Bat noemt het zelf een stevige portefeuille. In Zeeland is vorig jaar vaker te hard gereden dan een jaar eerder. Het Centraal Justitieel Incassobureau deelde duizenden boetes meer uit. Op de Gevelingendam werden de meeste automobilisten door dit soort mobiele flitsers betrapt. Er werden meer dan 40.000 boetes uitgeschreven, bijna de helft van het totale aantal bekeuringen. Ik kom hier oorspronkelijk niet vandaan, dus, maar ik ken een stukje wel dat er een paar flitspalen staan. Eén keer zelf ook mee te maken gehad. Wij komen net uit het Deltapark van Bruinisse en in één keer zien we die camera. Ja, dan moet je wel even op je rem staan, ja. Ik ben hier wel eens geflitst, dat zeker, ja. Ja, je moet wel opletten. Het aantal snelheidsbekeuringen was vorig jaar 93.000 en dat zijn 7.000 boetes meer dan een jaar eerder. De automobilisten weten wel hoe dat komt. Het is natuurlijk heel open, hè, die weilanden eromheen. En dan denk je, ja, doorgaan. Ja, even gas geven. Maar ja, dat gaat dus niet. Nee. S'avonds is natuurlijk wel wat weinig verkeer. Eén rechte lange weg en dan rij je over het algemeen wel wat harder, ja. Om het aantal boetes terug te dringen hebben deze automobilisten nog wel een paar tips. Gewoon aan de snelheid houden. Ja, daar kunnen we heel lang kort over praten, maar het is gewoon aan de snelheid houden. Flitsmeister en wezen, dus alle twee aan. Ja. De invoering per 1 juli van de vrachtwagenheffing kan Zeeland onbedoeld veranderen in een goedkope omrijroute voor vrachtwagens, vreest de VVD in Provinciale Staten en op Schouwen-Duiveland. Volgens berekeningen kan het voor transportbedrijven zo'n €40 per rit schelen als je over de N-wegen rijdt in plaats van over de snelweg waar je die heffing moet betalen. Per 1 juli moeten straks vrachtwagenchauffeurs betalen per gereden kilometer over de snelwegen in heel Nederland. Laten we nou net in Zeeland niet zo heel veel snelwegen hebben. En dus is bijvoorbeeld het rijden door Zeeland over de N-wegen, zoals hier achter mij over de Dammenroute, de N57, erg goedkoop en lucratief. We nemen een voorbeeld. Je bent met je vrachtwagen in de Rotterdamse haven bij de Europoort. Dan kun je over de A15, A29, A4 richting Antwerpen naar Gent. Dan betaal je dus per kilometer als je de snelweg overgaat. Doe je dat rechtstreeks door Zeeland, bijvoorbeeld over de N57 of de N59 via Goes-Zierikzee, dan betaal je dus geen kilometerheffing. En dus kan het zelfs wel oplopen tot €40 goedkoper om door Zeeland te rijden. En als mensen dat ontdekken en ze gaan via deze weg, ja, een ondernemer is ondernemer. Logisch dat ze ook voor de goedkoopste manier gaan kiezen. Maar is onze infrastructuur erop voorbereid? Kunnen wij dat aan als gemeente, maar ook voor de wegen? De VVD op Schouwen-Duiveland maakt zich zorgen en heeft vragen gesteld aan het college van de gemeente Schouwen-Duiveland. Maar ook provincie Breedleven er zorgen, zoals bijvoorbeeld in Provinciale Staten. Nou, omdat de dreiging natuurlijk in zit dat het een overbelasting wordt voor onze N-wegen. Maar als ik nu de huidige druk op die wegen al zie,
Wat recent toch al wel aan het stijgen is, omdat het een snellere en een goedkopere route is voor het vrachtverkeer. Ja, dan is de mogelijkheid, dan moeten we altijd voorzichtig mee zijn, we moeten het eerst nog zien. Maar is de mogelijkheid dat het drukker gaat worden op onze N-wegen. En ja, daar moeten we ons dan wel op beraden. Naast de toename van de verkeersdrukte vreest de VVD op Schouwen-Duiveland ook een grote toename van stikstofuitstoot die daarmee gepaard gaat. Dat is dus eigenlijk onze grootste angst, dat ze op een gegeven moment gaan zeggen, ja weet je, meer stikstof, we gaan dat berekenen bij jullie op Schouwen-Duiveland. En dat we dan weer in een probleem komen met het bouwen van woningen. En het bouwen van woningen is echt ontzettend urgent hier op Schouwen-Duiveland. Want heel veel jeugd is inmiddels al weggetrokken omdat ze hier niet terecht konden. En die willen we heel graag terug kunnen halen naar het eiland, dus die hebben we gewoon nodig. Een maatregel die genomen kan worden is om de N-wegen in Zeeland toe te voegen aan de vrachtwagenheffing, zodat rijden door Zeeland niet goedkoper is. Toch zitten hieraan ook nadelen. Want dan wordt het pas echt lastig voor de lokale vervoerders en de mensen die de wegen gebruiken. Want het is natuurlijk heel makkelijk zeggen van nou dan trekken we even het laadje open, dan gaan we daar ook vignet op belasten. Ja, dat is niet altijd wenselijk, want dan ga je echt sluipverkeer krijgen door de dorpen. Ook vrachtwagenbedrijven die vooral binnen Zeeland rijden zullen dan moeten gaan betalen voor het rijden over de N-wegen. De provincie Zeeland zegt dat ze de N-wegen goed zullen monitoren of er een grote toename zal zijn van vrachtverkeer. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Fijne avond.